www.nikkerinews.com. More than just the news. Dat klopt, we hebben vandaag van Foundation Wings of Support, dat zijn de piloten en de stewardessen van de KLM. Die hebben nu het tweede project van WIN, met name ook in betrekking tot Zuster Dankercentrum, gerealiseerd. Dat is een twin bike project geschreven via WIN. En twin bike, dat wil zeggen 2 fietsen naast elkaar voor de kinderen van Zuster Dankercentrum. Een goede aanwinst. Want 2009 in februari, maart hadden wij het project Fietsen voor Fietsen. Waarbij wij toen 5 tandems en nog 2 andere fietsen hebben gehad. Dus vanuit dat project. En nu een twin bike. Dat wil zeggen dat we genoeg fietsen hebben om met de kinderen op straat op pad te gaan. En dat is dus een activiteit die wij wekelijks doen met de kinderen en de begeleiders. Wat doen jullie precies op straat? Wij fietsen gewoon met de kinderen. Het is een half uurtje, 3 kwartier een activiteit. Waarbij wij met de kinderen gewoon op straat op weg gaan. En dan een route langs de markt, overal. De gemeenschap moet zien dat er kinderen met beperking zijn. En die dus ook recht hebben op fietsen. Alhoewel ze niet kunnen fietsen, maar dat ze dus gewoon op de fiets zitten. En dat ze dus dan rond in de gemeenschappen worden gebracht, ook op de fiets. Fietsende kinderen doen me wat, maar fietsende kinderen met een beperking doen me meer. En ik vind het fantastisch dat een organisatie genaamd Wings of Support, ik dacht van de KLM, het initiatief heeft genomen om enkele, ik dacht 3 of 4 tandems te schenken aan het Dankercentrum, zodat de kinderen niet alleen in het centrum hoeven te blijven de hele dag, maar dat ze af en toe wat rondjes kunnen fietsen met de begeleiders, om dan ook Nikkeri te zien zoals alle andere kinderen Nikkeri kunnen aanschouwen. Dus ik vind dat een geweldige zaak. Nou, het is eigenlijk ontstaan doordat we al een aantal jaren betrokken zijn bij het Dankercentrum. Destijds heb ik mee mogen helpen om dit op te zetten. Ik heb het al die jaren gevolgd. We hebben hier ook 10 jaar lang personeel van Stichting Paus Johannes en van Stichting Mee uit Nederland naartoe gestuurd. Dus we weten wel een beetje wat er wel en niet hier aan ontwikkelingen zijn. Nou, wat heel erg goed lukt is om steeds meer activiteiten voor de gehandicapten hier voor elkaar te krijgen. En ze worden zelfstandiger, ze worden mobieler. Dus op een gegeven moment kwam ook de behoefte om wat meer naar buiten te kunnen gaan. Nou, dan kun je aan tandems denken, maar tandems hebben het grote nadeel dat je toch je evenwicht moet houden, net als op een fiets. En wij wisten van het bestaan van een type zoals we hier nu zien, zo'n twinbike. Maar ja, toen was het de kwestie van nou zoeken naar een sponsor die dat voor elkaar kan krijgen. En nou, uiteindelijk hebben we dus nu een fiets kunnen krijgen die niet omvalt, waar de gehandicapten toch mee naar buiten kunnen. En zeker nu Nikkeri zo ver geasfalteerd is en we niet door het zand hoeven te ploegen met deze fiets, loopt dat natuurlijk heerlijk. En ik denk dat het voor de ontwikkeling van de spierkracht, eigenlijk van alle motoriek van de kinderen heel erg goed is om samen met een begeleider dit te gaan doen. En wie weet straks niet eens met een begeleider, maar 2 gehandicapten die samen de straat op kunnen. Zo dat is het nog niet, maar... Het beste van hopen. Dit is project 1, andere projecten in petto? Nee, dit is eigenlijk project 2. 2 jaar geleden, bijna 3 jaar geleden, heeft de Wings of Support, deze club van vliegend personeel van KLM en Martinair, ook al hier speeltoestellen geleverd voor het sportveldje wat hier achter het centrum tot stand is gekomen. Dus dit was het tweede. Nou, nu doen we even rustig aan, want we willen ook de wereld niet overvragen. We kijken nu even aan hoe dit project gaat en ongetwijfeld komt er over 1 of 2 jaar weer een idee om weer wat anders op te zetten. Want dat blijkt de werkelijkheid te zijn. Iedere keer komen er nieuwe dingen en die komen voort uit de behoeften van de praktijk.
www.nikkerinews.com. More than just the news.